Goedemorgen. Burgemeester, goedemorgen. Hoe is het? Beetje goedemiddag is het inmiddels. Beetje bijgekomen van gisteren? Ik ben een beetje bijgekomen. Ik heb wel pijn in mijn rug van het staan de hele dag. Maar nee, maar het was een prachtige dag gisteren. En heb ik nieuws? Gaat u de Rijswijk met deze sportwagen verblijden door erin te gaan rijden? Nee, ik denk niet dat de eigenaar deze gaat afstaan. Ik moet eerlijk zeggen, ik zou het graag willen, want ik heb hem net gezien hoe die overal gestaan heeft. Ik zou er veel bekijks mee hebben, dus ik zou het heel erg mooi vinden. Maar nou ja, nee, ik denk niet dat hij te koop is. Als u hem zou lenen voor uw ambtstermijn van zo'n 8 jaar, dat is toch wat te doen, of niet? Ik vind wel dat hij in Rijswijk past. Kijk, het heeft klasse. Elegantie. Hoe lang rijdt u er al in? Nou, ik heb hem nu 10 jaar, maar deze auto is uit 1953. Ik ben uit 41. Ik ben niet geboren, maar wel getogen in Rijswijk. Ja. En de burgemeester is getogen in? Ik ben getogen in Hoofddorp, Haarlemmermeer. Maar voel ik me een echte Rijswijker. Ja? Ja, absoluut. Wat is het verschil met daar, waar u vandaan komt? Nou, we hadden het er net over. Wat ik het mooie vind aan Rijswijk is gewoon de samenhorigheid, het gemeenschapsgevoel. Gisteren ook weer gezien hoe mensen met elkaar omgaan, hoe gemoedelijk het allemaal gaat, hoe vriendelijk iedereen naar elkaar is. Ja, ik heb gisteren gefilmd. Ik heb 89 films gemaakt. Ik heb er al gezien. Het was echt zo leuk om dat te doen. Echt waar. Het is gewoon een feest om hier dan te zijn. En het geeft een enorm goed gevoel. En dan denk je, ja, dit is gewoon mooi dat het allemaal zo is. En nu weer een oud Rijswijk waar je weer ook weer heel veel drukte ziet en mensen weer gezellig. Ik ben geboren en getogen in Den Haag. En ik ben tot mijn 26 gebleven. Maar wat je hier meemaakt, dat maak je in Den Haag niet mee zo. Nee, dat is het verschil met de grote stad. En dat maakt Rijswijk zo leuk. Ja. He, dus wat dat betreft zeg ik wel eens, het is toch hartstikke mooi dat je dit allemaal hier hebt. En juist dat kleine stedelijke, maar toch eigenlijk nog gewoon het dorpse. En dat maakt het ook zo leuk. Nee, gisteren dan is er echt zo'n dag, dan besef je dat eigenlijk weer. Dit zijn de dagen waarop je weer ziet. Dit is nou zo'n mooie Rijswijk. En we hebben bijvoorbeeld ook met Dickens Festival. Dat is ook zo mooi. Dus dat zijn mooie momenten waarop je dat helemaal terug ziet. Dan loop je hier s'avonds met die lichtjes en dan waan je in Anton Pieck in de middeleeuwen, zeg maar. Ja, ik geef even iemand een hand hoor. Goeiedag. Alles goed met u? Ja? Ja? Ja. Weer te zien. Dit is zo mooi. Maar ik denk dat het heel moeilijk is om Het is dat te spelen. Maar die zijn er.